Voordat ik met deze video begin, wil ik eerst aangeven dat deze hele video gewoon 100% echt is. Wat ik hiermee wil zeggen, is dat deze gehele video een waar gebeurd verhaal is. Verder stel ik voor om eerst deel 1 te kijken voordat je met deze video begint, omdat dit een gevolg is van deel 1. Voor nu wens ik jullie veel kijkplezier. We doen gewoon nu even alsof dit het kettingslot was. Ik weet nog dat ik hierin stond en dat ik echt gewoon helemaal gechoqueerd was. En dat ik deze beweging maakte om zeg maar nog steeds langs hem heen te kunnen en toch nog een uitweg te vinden. Hij stond ongeveer hier op deze plek. Ik stond vanaf hier recht tegenover hem en vanaf hier rende ik meteen weg. Vanaf hier rende ik dus richting daar. Vanaf hier rende de man ook achter me aan. Hier op dit hoekje viel mijn telefoon op de grond. Ik weet nog dat de man vanaf hier ongeveer waar de cameraman stond, daar stond de man ook ongeveer met zijn fietsje. Ik stond ongeveer vanaf 10 meter afstand. Ik begon daar foto's te maken en de man begon bang te worden, want hij wilde eigenlijk nog een keer achter me aanrennen. De man begon eigenlijk meteen weg te gaan, omdat het was natuurlijk gevaarlijk voor hem. En ik zag opeens vanaf die kant zag ik nog een man voorbij komen en ze begonnen met elkaar te praten. Beide mannen gingen die kant op. Ze gingen echt gewoon meteen weg omdat ik foto's van ze begon te maken. De andere man heb ik niet volledig gezien. Ik wel een beetje zijn kleding. Het was een beetje grijs tintige kleding droeg hij. En ze waren dus op een gegeven moment gewoon weggegaan. Ze riepen nog wat. Ik weet niet wat ze zei. Je hoort het ook in het filmpje dat straks in beeld komt. Ik rende eigenlijk meteen daarna weer weg nadat ik het filmpje had gemaakt. En ik belde allemaal verschillende mensen. En toen begon alle gebeuren met de politie. Ik ga het naar de politie brengen. Deze dag zal ik nooit meer vergeten in mijn leven. Dit is zo'n dag dat als het echt was gebeurd, dat mijn leven gewoon in één klap zou veranderen op een negatieve manier. Een man die ik niet kende heeft mij proberen aan te vallen in het bos en wilde seks met mij tegen mijn wil in. Het is gelukkig niet op dat punt gekomen, maar ik moest wel wegrennen, hem bedreigen met een kettingslot en ik heb aangifte tegen de man gedaan. Dit is de plek waar het hele verhaal om draait. Hier is ook alles gebeurd. Dit is de enige in- en uitgang van het hele gebeuren. Kom maar mee. Dit is de plek waar ik was. Ik was hier al gewoon in mijn eentje fotograferen, filmpjes maken en etcetera. Ik herken deze nog. Deze had ik van mezelf meegenomen. Een paardenmanege, een kinderboerderij, een school en een speeltuin. En dit is de plek waar het is gebeurd. Wie weet heeft hij dit ook wel eens geprobeerd bij kinderen. Ik was pas 18 jaar geworden en ik was echt doodsbang op het moment dat het was gebeurd. En daarom kwam ik ook pas na 2 jaar terug naar de plek om een wandeling te maken met mijn vriend. En jullie raden nooit wat er nu weer is gebeurd. Zaterdag 5 mei 2018. Ik weet nog dat ik pas 18 was geworden en dat ik echt doodsbang was op het moment zelf. Ik maakte met mijn vriend een wandeling in het bos. Dat was ook de eerste keer dat ik weer een wandeling durfde te maken in dat bos na het hele incident. Mijn ouders wisten toen nog niet dat ik een relatie had, dus het was eigenlijk vrijwel logisch dat we buiten gingen chillen, omdat mijn ouders het natuurlijk nog niet wisten en we konden nog niet binnen chillen. Die dag was eigenlijk ook een dag dat ik me niet echt goed voelde. Ik zat niet echt in mijn vel, dus ik maakte eigenlijk een wandeling om mijn hoofd te luchten met mijn vriend. Totdat mijn vriend en ik een fiets zagen midden op het pad. We zagen verder niemand. Nou, ik kreeg op dat moment echt meteen hartkloppingen en ik wist dat er iets niet klopte. Ik zei tegen mijn vriend dat ik een plan had. Het plan was dus dat ik vooruit zou gaan lopen en dat het zou lijken dat ik alleen was. Dus ik liep gewoon verder op het pad en mijn vriend moest toen van een afstandje gewoon kijken wat er zou gaan gebeuren. En hij kon niet echt goed zien wat er gebeurde, maar ik zag 2 mannen. En jullie raden het al, 1 van die mannen was de man van 2 jaar geleden. En ik schrok me dood.
Ik probeerde normaal te reageren, want ik had nog een soort van een idee dat hij me misschien nog zou herkennen. Nou, de man herkende mij dus niet en dat merkte ik gewoon op de manier hoe hij reageerde, anders zou hij meteen boos reageren. Omdat ik natuurlijk 2 jaar geleden foto's van die man maakte, aangifte op hem heb gedaan en er kwam politie in het bos en weet ik veel wat. Dus hij had een reden om boos op mij te zijn. Op dat moment dat ik hem zag, zag ik de andere man die ik nog nooit eerder had gezien, die ging naar mij zwaaien. Nadat ik hem zag zwaaien en naar mij glimlachen en grijnzen, dacht ik gewoon echt van, wat moet ik nu doen? Nou, ik zag ze dus, ik ging weglopen en toen zag ik dus dat ze achter me aanliepen. De 2 mannen, waarvan ik eentje niet kende en de ander mij probeerde te rapen 2 jaar geleden, die liepen achter me aan. Totdat mijn vriend kwam, want hij zag meteen dat de 2 mannen achter me aanliepen en hij vond het al niet kloppen. De 2 mannen begonnen op een gegeven moment stil te staan nadat ze mijn vriend zagen en ze begonnen zogenaamd met elkaar te praten. Ik zei tegen mijn vriend, ik herken hem. En we besloten meteen het bos uit te lopen. Ik voelde een woede in me opkomen, maar ik was tegelijkertijd ook nog eens bang. Ik wilde terug het bos in om die man aan te pakken. En dat deden we. We liepen terug het bos in. En al snel kwamen we 1 van de mannen tegen, maar niet de man die we zochten. De man zwaaide naar me en maakte een gebaar dat ik moest komen. Ik grijnsde en ik zwaaide terug. Ondertussen stond mijn vriend van een afstandje te kijken om te kijken of die man misschien iets bij me zou doen. En hij deed niks. Totdat er een man uit de bosjes kwam. En je raadt het al, het was de man van 2 jaar geleden. Die man die me probeerde aan te raken, die zichzelf aftrok voor mijn gezicht. Ik deed een aantal stapjes achteruit omdat ik best wel bang was voor wat er zou gaan gebeuren. Hij zag mij meteen, hij deed zijn fiets op slot en liep meteen mijn richting op. Hij vroeg in het Engels, hoe gaat het? Ben je alleen? Dus ik maakte een gebaar richting mijn vriend dat hij moest komen, want ik was echt doodsbang. Ik stond namelijk oog in oog met de man die mij 2 jaar geleden probeerde aan te raken, waar ik doodsbang voor was. En anders had kunnen aflopen dat mijn leven helemaal veranderd zou zijn. De man herkende mij niet eens. Ik stond oog in oog met de man en hij herkende mij gewoon niet. Mijn vriend kwam aanlopen en zonder dat ik antwoord gaf, liep de man meteen weg. De mannen zagen mijn vriend, lieten hun fiets achter en ze liepen weg, het bos uit. Omdat ik dit keer met iemand was, voelde ik me veiliger, maar nog niet veilig genoeg. Wat ik wel heb gedaan is ik liep achter de mannen aan toen ze het bos uitliepen. Mijn vriend ging de mannen ondertussen in het Arabisch uitschelden, omdat mijn vriend het gevoel had dat de mannen Arabisch waren. De man die mij 2 jaar geleden probeerde aan te raken reageerde daar meteen op dat ik een heks ben. We bleven de mannen volgen en daardoor wisten we ook waar hij woonde. En ik was een klein beetje in shock, maar de man woont in het vluchtelingenkamp achter mijn huis. Nadat ik zag waar hij en zijn vriend leven, kwam er nog meer woede in me. Ik kon deze man niet vrij rond laten lopen en afwachten totdat het al te laat is en een ander slachtoffer had gevonden. Ik ging terug naar de plek in het bos. Ik zag zijn fiets. Ik vroeg mijn vriend om hulp om de fiets op te tillen. De fiets had een slot, maar geen kettingslot. Dus je kon de fiets gewoon optillen en verplaatsen. Wij liepen vervolgens zo snel mogelijk het bos weer uit. Ik liep voorop, zodat ik goed kon kijken of de man terug zou komen. En ja hoor, hij liep terug, om waarschijnlijk zijn fiets te pakken. Dus mijn vriend en ik maakten tempo. Wij renden met de fiets in ons hand naar de dichtstbijzijnde sloot. We gooiden de fiets erin en liepen meteen weg. De reden waarom ik dit heb willen doen, is omdat ik deze man niet de gelegenheid wil geven dat wanneer hij zoiets heeft gedaan, hij weg kan fietsen. Dus de man die me 2 jaar geleden probeerde aan te raken, woonde dus al die tijd gewoon achter mijn huis. In het vluchtelingenkamp. Het volgende wat ik nu ga zeggen is best wel riskant. En dat komt omdat ik best wel veel volgers heb en gewoon verschillende meningen zullen ontstaan. Maar toch wil ik mijn eerlijke mening kwijt. Ik heb nooit iets tegen vluchtelingen gehad. Ik vond het juist goed dat Nederland deze mensen hielp. Maar als er aangifte wordt gedaan tegen een man die toevallig ook nog eens een vluchteling is, dan vind ik gewoon dat deze mannen geen eerlijke kans verdienen in Nederland. Rapers, moordenaars, dit soort mensen verdienen gewoon geen tweede kans. En al helemaal geen kans om te leven in een vluchtelingenkamp. Ze hadden de plek van deze 2 mannen bijvoorbeeld beter kunnen geven aan iemand die het echt nodig had. Iemand met een gezin bijvoorbeeld. Maar nee, dit soort vluchtelingen krijgen dus een tweede kans om hier te leven. En het eigenlijk een soort van te verpesten voor hunzelf. De politie heeft helemaal niks met mijn aangifte gedaan. Ze hebben het alleen maar aangenomen en verder doen ze er niks mee. Ondertussen ben ik deze man al voor de 2e keer tegengekomen en weet ik waar die man woont. De politie weet het ondertussen ook al, maar ze doen er helemaal niks aan. Ze doen er waarschijnlijk pas wat aan als er echt iets gebeurt. En zover wil ik het niet laten komen, want ik wil iedereen in Nieuw-West, ook al kom je hier gewoon een dagje gewoon picknicken of weet ik veel wat, doe dat niet in het bos, want je komt dit soort mannen tegen.
En het zijn er niet twee of drie, het zijn er meerdere. Ik heb ze gezien. Ik heb ze namelijk al vaker gezien, maar ik had nooit verwacht dat ze daartoe in staat waren om dat bij mij te doen. En hiermee wil ik zeggen is dat als ik een man in een bos zie, dat ik niet meteen een gedachte krijg van oh, dit is een raper of een moordenaar. Ik wil namelijk een oproep doen dat iedereen moet oppassen waar die mee bezig is of waar die naartoe gaat. Of je nou alleen bent, achtervolgd wordt, een telefoon in je handen hebt, let goed op. Laat vooral geen dingen gebeuren die jij als persoon niet wilt. Of je nou een jongen of een meisje bent. Wees zeker van je zaak. Jij bent de baas over je lichaam. Jij bepaalt wie je toelaat en wie niet. Niet een of andere man die gewoon even 5 minuten plezier wilt en jij dat gewoon totaal niet wilt. Jij bent de baas over je lichaam.